Dit is het tempeltje van Its. Het staat op de Zeediek bij Marm en is uitroepend daar het mooiste jonge monument van Friesland. En daar is het dorp onverwachts blijd mee. Van de morgen die ik de radio zei ik even op de telefoon en ik was zeer verrast. Want ik wist er helemaal niks van. En maar een mooie promotie van Marm. Dat vind ik een hele aardigheid dat je als dorp samen hoe komt, zeg maar zeggen. En het is echt een mooi ding. Dus, en een historische waarde had het, zeg maar zeggen. Vanwege de diekverhegingen en zo, dat ze het erop zetten. Ja, geweldig. Dat zult zo worden. Ik vind het echt een mooi monument. De naam van het kunstwerk is te danken aan de kunstenaar van de tempel zelfs, Its Willemsma. Willemsma reageert nuchter op de eerste plak. Hij vindt de budgetting die het meesten bij het kunstwerk ondervinden wichtiger. Ik weet wel dat het van heel soort mensen een budgetting heeft. Ik weet het met mijn kameraad Cor, daar fiets ik altijd mee. En zo nou en dan komen we daar ook wel langs. Dus toen kwamen we daar en toen lag daar aan een van de pijlen aan de zeekant een witte roos met een kaartje erop, met een naam en een datum. En er stond op: mama, ik mis je zo. Nou ja, en dat komt dan bij mij wel heel goed binnen. Dan denk ik wel, dit is wel heel bijzonder dat mensen dat hier achter laten of zo. Het tempeltje is eigenlijk een uitgangsbord voor het dorp. Marm is bekend van het tempeltje van Its en Hinders van Marm. Dat zijn bijna twee uitgangsborden van Marm.